Dames en heren, we gaan verder met de receptie. En de volgende die ik kan aankrijgen is het regiment oud-adjudant de Vlarense. En voor ik zal gaan spreken. De rolvallen, geen de Buurtman. Beste adjudant, de laatste op de grens. Ja, de beste die daar kwam. Samen op de schans, wij is alles vast gekend. De rest maar aan de gang. En is de type die, ja, dat is zo bekend. Dat kunt zo die het regiment. Hele slechtste tegen als het die is veel aan lang. Door zien we alles van het gaan. De sfeer schat dat weg, zie men die regiment. Maar het wordt het gezin en de weg is gekend. Goedemiddag, Ule, Prins, Kasteneesje, Jeugdprins, Koendeneesje, Daan, Jubilaris, 1 keer 11. En de dag zal natuurlijk ook niet op de volgende kallen, maar ja, helaas. Ben, opper, dames van Ule, voor zich jaar weer hier een grootste stukje van geleden om u echt toe te spreken en te feliciteren met wederom dit jaar 2 topprinsen en een topjubilaris. Goed, ja, normaal gesproken motiveer voor de Vlarense op. Hier mogen we naar de Vlarense, dus schrijf sowieso een streepje voor, dus dat is goed, dat heb je goed geregeld hier. Ja, en we gaan beginnen met Kas de eerste. Ja, de Prins, ja, ik heb het al een paar jaar proberen te gooien en ja, dat moet een keer hier bij Ulerie gewoon heersen. En het moet een keer gebeuren, want Kas, ja, uiteraard ben ik dan een beetje gewoon zoeken, koninklijke marechaussee. Dus dit jaar wordt een veilige carnaval. De muziek, DJ, hof-DJ in de Willemien. Ja, daar hebben ze wel een probleem, maar de Ule niet. En terug is met in de muziek en ik neem aan dat je alle liedjes kent. En dan hebben we natuurlijk Koen de eerste. Koen, ja, ik heb me een paar keer nog eens gekeken en volgens mij is er geen enkel liedje wat ze niet kent. Op het moment dat de muziek gaat draaien, dan zullen ze er mooi door meneer gaan en als je goed oplet, hij kent alles. Dus nu is het gewoon fantastisch. Dus Ule, complimenten, 2 topprinsen weer goed gezocht dit jaar. En we gaan shows van maken met z'n allen dit jaar. Goed, we gaan eerst de jubilaris. Daan, vooral voor dit jaar gaat een paard. Maar voor we er naartoe gaan, we kennen elkaar persoonlijk al heel lang. Van de anno. Toen was ze wel een stuk knapper, moet ik zeggen. Maar dat maakt niet goed. Maar, uit betrouwbare bron, maar ook, ik kan dat bevestigen, best toe in de uur dat er alles verdient. En als ik hoor wie de jeugdprinsen en de jeugdcommissie hier wordt opgevangen, ja, dames en heren hier in de boel, zonder Daan zijn er geen Ule. Allah. Maar uiteraard, wat ik al zei, daar heb ik het shows metgenomen, dus ik wil een van de raders vragen om Daan te onderscheiden. En het is nemens minder natuurlijk dan Bob. En we waren altijd te laat, zeg je niet? Dus gratis en voor niks. Goed, gewoon snel weer, want het loopt een beetje goed hier, maar dat maakt niet goed. Koen de eerste, de jeugdprins voor dit jaar. Hebben we ook natuurlijk even metgenomen. Een echt mooie spang van de braaf. Een van de radels krijgt naar voren. En dan natuurlijk Kas de eerste, ook Ger. En ik heb begrepen, Kas, de was jeugdprins en dit wordt die de grote prins.
Zoals ik zei, ik maak het kort, maar er is nog één ding wat ik jij wil vertellen. En dat is de jeugdprins. Goed, die pap, hij is mijn prins. Dit jeugdprins. Dus die man heeft het zwaar te verduren. Veer als graaf weten dat. Veer begeleiden, of Veer hebben de stadsprins begeleid. En ik kan niet vertellen, Veer hebben veel zeggen in onze kop gehad. In de tijd. En ik kan me voorstellen dat die man af en toe een steuntje in de rug nodig heeft. En daarvoor, speciaal voor Britta vandaag, over een speciale sprong van het raaf. Om dich een hart onder de riem te steken met 2 prinsen. Want die hebben natuurlijk wel altijd nodig, de komende tijd. Dus ik wil graag vragen, een van de ravers, om Britta te sprongen. Goed, dat waren namens Graaf. Verwensingen een geweldige vastelavond. Voorzien nog zeker nog heel snel terug. En een schone dag nog. Alaaf. Ja, dankjewel voor de schoon weer. Maar ik ga gewoon met moeten nemen. Ik zie hem al door de week op het werk. Want sinds kort is er een collega. Ik kom nu overal tegen. Nee, dankjewel voor de schoon weer richting onze prinsen en ons jubilaris. En we gaan het zeker nog zien in de gewenste vastelavond. Dankjewel. De schijnste met felle horigen. De meestal lang verlopen door wandelen weer een scherm. Maar u is dat einde, het vriendelijk goeiedag. Veranderen door de renden en schuren naar de dag. En ook de naast het CDA zal aanspreken over felicitaties de Als